Om de verschillen tussen IJ en EI uitlezen te kennen, moest weten dat Friezen op een klaai en in een woorden krekt wat Oost-Fries praten. Oer de IJ binnen ze het wel eens. Nee, treien, benijd. EI klinkt op een klaai wat oorzus in een woorden. Heid, heid. Wijn, wijn. De uitzondering binnen lieu die uit de Westereenwijk komen. Zij meidjes van beide eiklanken vaak een E. De trein riet 2 rondjes, niet alleen. Er zit nog een wichtig verschil in een groepje kwatterewutjes. Die worden schreeuws mij een Y, maar de uitspraak kan verschillen. Op een klaarjest hij, zij, mij, dij, wij, bij. In de woorden zeggen ze hi, si, mi, die, wie, bi. Beide binnen goed Friesk. Het is een dialectverschil. Klik hier voor meer taalsketsen.